Cultuuragenda. Met Reinier Eggen. RTV Parkstad. Stel je even kort voor. Ja, ik ben Paul Kusters, ben 50 jaar. Als kind heb ik altijd met Lego gespeeld. Toen een paar jaar niet. Ja. En toen mijn kinderen geboren werden, toen kregen die ook weer wat Lego. Toen ben ik weer gaan bouwen. Hoe ben jij in godsnaam in het Lego gebeuren beland? Want daar hebben we het over, hè? Ja, wat ik net zei, toen de kinderen met Lego begonnen te bouwen, toen ben ik zelf ook weer begonnen. En dan, toen ging de knop eigenlijk pas goed om, hè. Ja, maar ik zie daar een aantal dingen die je bij je hebt te denken van... nou, dat is toch al 10 jaar oud, hè? Ja, zeker. Een paar dingen die zijn van mezelf, van vroeger. Ja, laat ze even zien. Hou ze even in beeld. Dus, even kijken. Deze bijvoorbeeld. Ja. Dat is echt eentje die komt zo uit mijn eigen jeugd. Is de Thunderbirds? Dat is, lijkt er wel op. Maar daar zat ik dus altijd mee zo als kind, hè. Ja. Ja, dus dat is echt een klassieker voor mij. Ja. Ja, echt nostalgie, hè. Ja, goed, wie heeft niet met Lego gespeeld zelfs? Ik heb met Lego gespeeld vroeger. Ja. En CEO Montage en Meccano en dat soort spullen allemaal. Meccano is wel heel erg oud, dat was van metaal, hè. Maar goed, Dutch Bricks is een vereniging, hè? Het is een vereniging, ja. En Limburgs. Vooral Limburgers, maar we hebben ook mensen uit Brabant en verder nog. Maar ook uit België. Een stukje geschiedenis. Ja. Kan je er iets over vertellen? Hoe is dat ontstaan? Ja, ongeveer iets meer dan 10 jaar geleden. Toen was er een club in België. 10 jaar geleden pas? 10 jaar geleden pas? Ja, nee, maar ik ga even terug in de tijd. Oké. 10 jaar even terug. Die club bestond al langer, een Belgische club. Ja. En daar zaten ook veel Nederlanders bij. En er werden wel altijd evenementen in België ook georganiseerd. Maar niet in Nederlands Limburg. Mm-hmm. En toen hebben het Nederlandse gedeelte heeft zich eigenlijk samengepakt. En dat is toen Dutch Bricks geworden. Dus de Belgen liepen voorop in tegenstelling tot normaal te doen gebruikelijk. Die liepen wel voorop, ja. Dat moeten we wel eerlijk toegeven. Uit hoeveel leden bestaat die vereniging op dit moment? Ja, momenteel hebben we 136 leden. Goedemorgen, ja. 136 mensen die zich fanatiek met Lego bezighouden. Ja, en het zijn voornamelijk volwassenen. We hebben ook een club jeugdleden, maar het zijn toch vooral de volwassenen die zich daarmee bezighouden op dit moment. Kijk, maar nou geef je mij natuurlijk wel even een bruggetje. Hè? Want wie de jeugd heeft de toekomst. Hoeveel jeugdleden zitten bij die vereniging? Enig idee? 18 tot 20 jeugdleden. Ah, dus de basis ligt al aan. Ja. Maar het zijn toch ook allemaal, ook wel mensen veel van mijn leeftijd die het Lego herontdekt hebben. Mm-hmm. Tegenwoordig krijg je ook heel veel sets die echt op volwassenen gericht zijn. Mm-hmm. Dus ja, Lego heeft er wel goed op ingespeeld. Als je nou de prijzen kijkt nu en vroeger, weet je daar iets van? Kun je er iets over zeggen? In de gulden tijd was Lego toch ook al behoorlijk prijzig. Tenminste, als ik bedenk wat mijn ouders voor zo'n setje zoals deze bijvoorbeeld moesten kopen, was toch ook een behoorlijk bedrag. En dat is nou, als je het euroteken ervoor zet, hetzelfde. Ja, dan heeft het zich dus 2,33 vermenigvuldigd. 2,3 keer vermenigvuldigd, inderdaad. Ja. Even snel rekenen. En het gaat niet stuk, hè. Ik heb wel eens ooit op zo'n Lego-blokje gestaan, maar dan grijp je toch pijn aan je voeten. Dan heb je pijn aan je voet, dat klopt. Maar nee, maar voor de rest, dit is inderdaad super. En het leuke zelf vind ik, de Lego van nu past nog altijd op de Lego van toen. Mm-hmm. Dus als je thuis ook een oude doos hebt en je krijgt er nieuwe Lego bij, je kunt er altijd weer iets nieuws van maken en het past nog steeds. Dan moet je ze misschien wel even in een sopje doen, hè, die oude Lego. Ja, dat moet wel af en toe, zoals deze ook. Die moeten eigenlijk worden schoongemaakt weer. Ja, nou, dat kun je doen voordat het evenement is. Ja, dat gebeurt ook wel. Aanstaande zaterdag en zondag zaterdag en zondag. Paul, even voor de beeldvorming, voor iemand die denkt van, ik heb ook nog Lego op zolder liggen. Ik ben eens even goed naar die man aan het luisteren. Wat voor evenementen hebben jullie zo al? Wij hebben dit soort evenementen wat we dit weekend hebben, waarbij je bouwers kan exposeren. En even erbij vermelden, de eerste keer dat jullie hier in deze regio zitten. Ja. Ik hou hem even erbij in het gebouw van Megaland Landgraaf is dat, hè? Ja, van de draf- en renbaan het gebouw. Ja, op 13 en 14 april, dus zaterdag en zondag, beide dagen van 10 tot 5. Hè? Yes. Zo, kijk, hou hem even in beeld. Bricktopia Landgraaf. En de entree voor kinderen tot en met 3 jaar is gratis. 4 tot en met 12 jaar €2,50 in de voorverkoop en aan de kassa €3. En 12-plussers betalen €3 en €4 aan de dagkassa. En per
persoon wordt €50 geschonken aan het Autismefonds. Ja. Goh zeg, jullie zijn er echt goed bezig. Ja, dank. Dus locatie Megaland, Landgraven, Hofstraat nummer 13 en 15 te Landgraven. Dit even ter informatie. Maar vertel verder over de evenementen. Ja, nou, we hebben dit soort evenementen hebben we op verschillende plekken in Limburg. In Geleen hebben we er altijd eentje. We hebben er eentje in Heidhuizen. Ook in Horst komt er dit jaar nog één. Ja. Volgend jaar hebben we een heel groot evenement. Dan is ons 10-jarig bestaan. Gaan we dan vieren in het MEC in Maastricht. Daar zal een hele MEC wel dichtgebouwd worden. Dan pakken we groots uit, ja, met heel veel blokken. En hopelijk ook heel veel mensen. Ja. Maar op zo'n evenement, daar kun je, behalve bouwers die hun dingen willen laten zien, kunnen kinderen ook zelf wat bouwen. Er is ook wat verkoop voor bijvoorbeeld mensen die hebben thuis Lego en er verdwijnt wel eens wat in de stofzuiger. Dan kun je heb je de stofzuiger trouwens wel naar de Filistijnen? Vroeger wel, nou niet meer. Nou niet meer, nee. Ja, maar je moet dan, je kunt dan zo'n stukjes nog proberen te bemachtigen. Want we hebben mensen die hebben echt die dingen wel nog in de verkoop. Ja, en zo ziet het eruit. Maar we hebben ook als club, we hebben clubmiddagen, clubuitjes. Wacht even, waar zit die club dan? Die club die zit eigenlijk overal door heel Limburg. Maar we hebben een aantal locaties waar we steeds terecht kunnen. Ja, noem er een paar. We hebben een locatie in Roggel. Daar komen we bij elkaar. We hebben een locatie in Geleen. Daar komen we bij elkaar. Noem maar op. Het moet wat meer af naar het zakken naar het zuiden, hè, dat jullie nog een locatie krijgen. Daarom zit ik hier, hè. Kijk, dus bij deze een oproep als iemand zegt van ik wil die 136 leden van die Lego-vereniging, die zijn natuurlijk niet alle 136 tegelijkertijd daar. Die zijn niet allemaal tegelijk daar, nee. Maar gemiddeld, hoeveel zijn er daar op zo'n bijeenkomst? Ja, als we zo'n middagje hebben, een stuk of 30, denk ik toch wel. Oh, nou ja, goed. Er zijn genoeg locaties die nu zeggen van hey, Paul Kussers, bij ons ben je welkom. Op die en die dag, of weet ik wat. Is er altijd een vaste dag op een zondag of zo? Ja, meestal is dat een dag in het weekend. Vaak de zondag. Ja. Dan heeft iedereen lekker vrij en dan gaan we wat bouwen. Soms hebben we ook een thema bij zo'n middag. Bijvoorbeeld, Lego doet ook veel met de computerstudio, heet dat. Vertel. Ik weet er niks van, vertel. Daar kun je bijvoorbeeld wat ontwerpen, digitaal. En er zijn mensen die zijn er wat verder in. En die kunnen het dan weer uitleggen aan mensen die er net mee beginnen. Kijk, er staan ook gewoon dozen met Lego waarin je kunt zeggen, ik pak met een doos, ik ga gewoon hier wat bouwen. Dan breken we het gewoon weer af. Iets futuristisch naar eigen idee, bijvoorbeeld? Ja, kan. Of je hebt sommige mensen die bouwen gewoon helemaal zelf. We noemen dat de mokkers. De wat? De mokkers. Ja, en wat is de vertaling daarvan? Het is My Own Creation, heet dat. Oké. Dat zijn de lui die hebben een doos en die leggen de handleiding weg en die beginnen gewoon uit het niets zelf wat te bouwen. Ja, maar je hebt ook mensen die durven dat niet en die volgen gewoon de handleiding en die maken gewoon zoals het op de doos staat. Ja. Ja, dan heeft die een fotografisch geheugen, hè? Ja, maar die maken gewoon zelf wat, hè. Die zien een blok en die beginnen gewoon. En die maken, terwijl op de doos staat dat het eigenlijk een huis moet worden, maken zij er iets totaal anders van. Paul Kusters van de Limburgse Lego-vereniging hier bij ons in de studio. En hij heeft wat attributen meegebracht. En ik zeg, Paul, kan jij daar iets over vertellen? Natuurlijk, zegt hij. Paul, laat komen. Ja, zeker ga ik daar wat over vertellen. Ik begin even gewoon bij, toen Lego begon, zijn ze begonnen met houten speelgoed. Dat weten niet veel mensen, maar zo is het ook begonnen. Heb ik niet bij me. Wanneer is het ongeveer geweest? Weet je dat? Dat zal ergens in de 50's? Ergens in de 50's zijn geweest, in de oorlog, ja. Die is in Denemarken begonnen, die oprichter. Die heeft een fabriekje gebouwd met houten speelgoed, tot 2 keer toe afgebrand. Heeft toen de zet gemaakt van, we stappen over op een ander systeem. Iets wat systematisch in elkaar gaat klikken. Ja, dat bleek de gouden zet te zijn, want Lego is nu een miljardenbedrijf. Wereldwijd, hè? Dat hoef ik niet meer te vertellen, want dat is duidelijk. Dat kun je je wel voorstellen. Ja, en hij bedacht een systeem. We maken iets met knopjes en we laten dat op elkaar klikken. En er zijn heel veel varianten mogelijk. Om bijvoorbeeld al een paar blokjes op elkaar. Daar heb je al duizenden mogelijkheden voor. Ja. En zo is het eigenlijk ontstaan. In het begin met hele eenvoudige blokken, van die grote blokken. Je zie je in deze trein, kun je dat nog een beetje zien. Ik weet of dat, ja, hou maar even in beeld. Ik hou hem zo. Ja. Dit is nog allemaal recht toe, recht aan. En ook in hele, eigenlijk in de basiskleuren blauw, zwart, geel, wit en rood. Ja.
Ja, en nu zijn er natuurlijk ontzettend veel kleuren bijgekomen. Deze is van 1976, de trein die ik net liet zien. Die is bijna 50 jaar oud. Ja, die is 50 jaar oud, ja. Ja. Toen had je ook nog figuurtjes, die zagen er dan zo uit. Ik zal het even laten zien, zo. Ja. Ja, van die grote nog, die moest je ook nog zelf helemaal opbouwen. Ja, dat is later gekomen met die, die poppetjes en zoiets, hè? En deze mannetjes, dat noemen we nou de minifigs. die zijn wereldberoemd natuurlijk geworden in dit formaat. En eigenlijk vanaf 1979 zijn deze in dit formaat bij de Stats. En dat is ook onveranderd gebleven. Die schaal is nog steeds. Ja. Naarmate de jaren vorderden, dan komen we een beetje rond 1980, dan kwamen deze. En toen was de ruimtevaart werd toen populair. Dan kwamen dit soort thema's. En ook met nieuwe soorten blokken, nieuwe kleuren, dat transparante kwam allemaal erbij. Ja, met een raam, zeg maar, met een piloot erachter. Met een piloot erachter en met bedrukte stenen en zo. Hè. Dus echt met een... dat je echt bedrukt werd. Ja. Later, dan zitten we in de 90 jaren, toen ging het wat minder goed met Lego. De verkoop viel wat tegen. Ja, dan kwamen die PlayStation-spellen en dat allemaal. Ja, de spelletjes hebben ze wel nog geprobeerd om erop in te steken, ook met computerdingen, maar dat was niet zo'n heel groot succes. En na 2000 begon het eigenlijk weer bergop te gaan. En nou is het zo groot. Maar die witte auto die je daarbij hebt, dat moet toch een oldtimer zijn, hè? Of zeg ik dat verkeerd? Dit is een oldtimer, dit is de wagen van Ghostbusters, van de film. Oh ja, Ghostbusters! Precies, die. Ja. En als je nou kijkt naar hoe het er vroeger uitzag en nu, het is natuurlijk veel gedetailleerder geworden, veel meer bouwstenen bijgekomen. Ja, zeker. Soorten elementen. Het recht toe recht aan is nou wel een beetje minder geworden. Dus alles wordt wat meer afgevlakt. En, maar tot in detail, hè? Ja, tot in detail. Antennetje erbij, een slangetje, precies. Met een laddertje erbij. Ongelooflijk. Er zit nu echt alles op en aan. Ja. En dit hier op die grote wielen, dat is het huidige? In de tussentijd, dit is ook al van mijn leeftijd toen ik geboren werd, dit. Ja. Nou. Dat is de Lego Technic. Lego had natuurlijk in de gaten dat in die tijd ook vooral de jongetjes erg interesse hadden van hoe werken dingen. Ja. En die hadden bijvoorbeeld tandwieletjes erbij gedaan. En van die, dat als je aan het stuurtje draait, dat bijvoorbeeld ook de wielen draaien. En er zat de vering er achterin. Dus meer wat technisch. Dus, en dat bestaat ook nog steeds, het thema. Daar zijn nog heel veel fans van technische Lego. Ja, kijk eens wat daar voor vering in zit. Druk er nog eens even op, Paul. Ja, die gaat goed, hè? Ongelooflijk, ja. En hoe oud is dat? Ja, dat is ook van eind 70 jaren, denk ik. Begin 80. Wat is zoiets nu waar, bijvoorbeeld? Dit hier, deze kom je nog wel heel vaak tegen. Ook tegenwoordig op Marktplaats en overal. Maar deze zal misschien zo'n €20 waard zijn. Ongelooflijk, dus dat is niet, ja. Maar er zijn ook wel sets die beperkte mate waren uitgebracht destijds. Vooral als je de doos er nog bij hebt, dat moet ik ook erbij zeggen. Heb je de doos erbij, dan is het gewoon soms nog wel 3-4 keer zoveel waard. Ja. Ik kijk wel eens naar die programma's van die veilingen en dan sta je stijl achterover wat iets waard is. Hè? Ja, zeker, ja. Heb jij een speciale verzekering afgesloten of zo? Nee, ik heb geen Nog niet. Nee, ik heb geen speciale verzekering nog afgesloten, nee. Maar even voor de beeldvorming. 10 jaar geleden heb je de boel weer opgepakt. Ja. Je had natuurlijk nog Lego-stenen, neem ik aan. Ik had nog wel wat van vroeger, maar niet, dat was niet meer zo heel erg veel. Dus je bent toen ook weer gaan investeren? Ja, weet je, toen ik klein was, dan kreeg je het van je ouders. Maar dan kreeg je van die kleine dingetjes. Ja. Maar die kochten toen ook niet die grote sets allemaal, want dat was toen ook al ontzettend duur. Ja. Ja, en als je dan zelf aan het werk bent, dan denk je van, dan kom je dat tegen en dan zeg je van, ik weet je wat, ik koop het me gewoon. Maar je hebt ook de financiële middelen dan om het te doen, hè? Ja. En dan ga je eigenlijk een beetje de sets verzamelen die je als kind altijd gehad had. Ja, en voordat je het weet, dan heb je best wel al veel. En dan kom je ook nog bij andere thema's die je het vroeger leuk vond. Dan ga je ook een beetje verzamelen. En voordat je het weet, heb je het huis wel vol. En van het een komt het ander. Ja, dat is hoe het dan gaat. Goed. Bricktopia aanstaande zaterdag 13 en zondag 14 april. Dus locatie Megaland aan de Hoorstraat 1315 in Landgraaf. Paul, voor de beeldvorming. Wat kunnen de mensen er verwachten als ze daar naartoe komen? En waarom zouden ze er naartoe moeten komen? Ja, waarom zouden ze er naartoe moeten komen? Ja, Lego. Ja, nee, duidelijk. Nee, maar goed. Zoals ik net al zei, we hebben heel veel mooie layouts, noemen we dat. Hè? Dus bouwwerken.
En dan moet je denken aan middeleeuwse landschappen, futuristische landschappen, ruimtevaart, maar ook gewoon stadsgezichten, noem maar op. Dus er is heel veel te bewonderen. Hoeveel staat dat op een plateau? Hebben de mensen dat op een plateau bij zich? Of zitten jullie daar al weken te bouwen? Nee. De mensen bouwen dat allemaal thuis. Die zijn er soms maanden mee bezig. Dan wordt dat in segmenten allemaal in de auto gelegd. En hopelijk niet te veel bobbels tegenkomen onderweg. Ja. En dan daar wordt het eigenlijk weer bij elkaar gezet. Maar dan ben je ook weer een paar uur mee bezig. Voordat je dat weer zoals hebt zoals je het wil. Kijk eens aan. En vooral als er bijvoorbeeld ook nog treinen doorheen lopen en zo. Dan moet dat aan elkaar gekoppeld worden. Dat is gewoon wel een flinkerwei. Ja, dus het is meer als wat je hier ziet. Wat je daar daar krijg je wat. Ja, dat zijn gewoon even wat voorbeelden hier op tafel. Maar daar krijg je dus complete landschappen te zien. En juist daarom meldde jij je, ondanks dat het aan de late kant is, voor Bricktopia Landgraaf. Ik hou het nog even in beeld. Omdat het ook een van de eerste evenementen hier in het zuiden is. En jij in feite zegt van, nou ja, als je het nooit gezien hebt, onbekend, maar kom gewoon kijken. Ja, zeker. En ouders met kinderen. We weten van kinderen vinden Lego sowieso leuk. En daar kunnen ze ook eens mooie dingen zien. Zoals iedereen kent het programma Lego Masters misschien. Ja. Wat op tv is geweest. Ja, daar zag je ook eigenlijk wat die bouwers maken. En dat kun je nou met eigen ogen een beetje gaan bekijken. Ja. En misschien... en kinderen enthousiast maken ook. Ja. Lego, dit is gewoon een heel creatief product. Als je daarmee bezig bent, je kunt je er zelf echt helemaal in verliezen. En, verliezen, dat zeg je mooi. Je kunt jezelf er echt in verliezen. Ja. En kinderen zitten al tegenwoordig veel op die digitale apparaatjes. En dit is weer een manier om bezig te zijn met creativiteit zonder dat je er een schermpje voor nodig hebt. Je kunt het allemaal gewoon vanuit je hoofd kun je het allemaal in principe maken. En je leert werken met je handen. En met je handen bezig zijn. Hoe moet ik dat in elkaar zetten? En die hersenpan die zijn denken, zo. En als ik dat nou zo doe, dan krijg ik dat. Ik doe maar iets. Precies, ja. Geef kinderen maar gewoon een doos met blokken en zeg maar, ik wil dat je daar en dat van gaat maken. Of bedenk zelf iets van. Dan komen de meest creatieve dingen komen eruit. Ja. Maar kinderen moeten er wel toe worden aangezet. Ja. Ja, en dat kan met Lego. Ja. Als jij nou terugkijkt, ik bedoel, je staat zelf voor de klas, dat heb ik dan toevallig net even gehoord. Ik neem toch aan dat je dit voor de klas ook wel eens gepromoot hebt. We doen dat op school ook, ja zeker. Ja. En dan krijgen ze bijvoorbeeld, we hebben van die crea-ochtenden. Wacht even, wat voor ochtenden? Crea. Crea-ochtenden. Dat kinderen bijvoorbeeld ook aan knutselen zijn. Of dat noemden we vroeger vroeger noemden we dat handenarbeid. Handenarbeid, ja. En zo zijn de kinderen bij mij, zijn dan met de Lego bezig. En dan krijgen ze een opdracht, bijvoorbeeld maken ze een stevige brug. Dus tussen twee tafels. Er moet dan iets overheen worden gebouwd. Maar er moet wel een bepaald gewicht in het midden kunnen. Dat die brug dus niet doorzakt. Ja. Of bouw een toren, want we moeten de hoogte in. Maar niet gewoon blokjes op elkaar, want dat valt zo om bij een zuchtje wind. Je moet een beetje stabiliteit. Hoe krijg je daar stabiliteit in? Ja. En dan laat je ze gewoon zelf... En dan laat ik ze gewoon zelf. En dat doen ze dan in groepjes. En daarna gaan we kijken van welke groep heeft er nou goed over nagedacht. En wie, waar is verbetering nodig? Paul, we hebben twee soorten Lego-bouwers. Eén hebben we gehoord, hè? De mokkers. Noem het nog even, wat doen die precies? De mokkers, dat zijn degenen die My Own Creation maken. Die zien een doos met Lego. Die laten de handleiding rechts liggen. Of links liggen, beter gezegd. En die beginnen gewoon te bouwen wat zij ervan willen maken. En de tweede soort? Dat zijn de mensen die de handleidingen volgen. Maar die mensen samen, dat noemen we de AFOLs. En wat is dat? Ja, dat zijn eigenlijk de volwassenen die met Lego bezig zijn. Dat is Adult Fan of Lego. Ah, oké. Want Lego heeft overal afkortingen voor. Ja. Dus daar ook. Dat wist ik ook nog niet. Ja, wat hebben die nog meer voor afkortingen dan? Dat zijn er duizenden. Dat gaan we niet meer redden vandaag. Dat redden we niet meer. Maar Lego is echt, die hebben wat met afkortingen. Ja, ik heb weer wat geleerd vandaag. Maar vertel nog even over... Bricktopia, hè? Dus nu aanstaande zaterdag en zondag, 13 en 14 april. En wat jullie hebben met die speciale vereniging. Ja, precies. Wij zijn, als Dutch Bricks hebben wij ook een goed doel waaraan wij sponsoren. Dus een deel van de opbrengst van onze evenementen gaat dus in dit geval naar de NVA, de Nederlandse Vereniging voor Autisme. En dat doen jullie niet voor niks, hè? Want leg uit. Niet voor niks, nee. Leg uit waarom dat jullie dat doen. Want wereldwijd binnen de Lego communities, daar zitten ook heel veel mensen met autisme. En Lego is een hele goede manier om te ontprikkelen. Ontprikkelen. En toen ik dat woord net van jou hoorde, toen dacht ik...
Wat zegt hij dat mooi. Want een ander iemand zou zeggen... mensen met autisme worden daar rustig van. Nee, zeg jij ontprikkelen. Perfect, Paul, perfect. Dat is inderdaad het woord wat ervoor. Ja, want kinderen de hele dag bezig zijn geweest, dan zitten die helemaal vol. En dan hebben die gewoon een moment nodig om weer tot rust te komen, tot zichzelf te komen. En met Lego bezig zijn, daar kun je je in verdiepen en toch tot rust komen. Je bent bezig, maar toch aan het afschakelen. Nieuw woord, ik bedoel, het zal wel bestaan, ontprikkelen. Maar bij deze, als je thuis een sprikkelbaar bent... dan zeg je gewoon tegen je partner... ga eens even met de Lego spelen. Ja, precies. Even ontprikkelen. Ja. Maar het is ook een manier voor die kinderen om bijvoorbeeld... als je wat moeite hebt om relaties met anderen op te bouwen... en je zet Lego neer en je zet 2 kinderen... dan gaan ze automatisch via de Lego als middel... communiceren. Om weer in contact met elkaar te komen. Dat doet dat spul. Lego verbindt. Ja, het verbindt, ja. Letterlijk en figuurlijk. Hè? Van jong tot oud. Van jong tot oud, ja. En jong en oud. En jong en oud, dus op alle manieren. Ook in onze club, we hebben Lego... we hebben mensen van heel jong tot echt de senioren, tot in de 60. Hoe oud is de oudste? Maar dat weet ik niet. Moet ik de statistiek opnemen. Ja, dat mag je in het kader van de AVG niet vertellen natuurlijk. Want je mag niet zeggen de oudste is 86. Want dan zegt hij van 86... je hebt de AVG overtreden. Ja, nee, precies. Maar op de doos stond vroeger Lego van 0 tot 99. Oh, nou, dus dan heeft hij nog even te gaan. Dus dan heeft hij nog te gaan. Dus, maar ik zal je wat verklappen. Ook als je ouder bent dan 99... mag je toch nog stiekem... wat maken. Misschien is het zelfs wel zo dat als jij met Lego knutselt... dat die hersenpan stabieler blijft dan als je de hele dag tv zit te kijken. Dat zou zomaar eens kunnen. Dat zou zomaar kunnen. Dan laten we eens even wetenschappelijk onderzoeken. Daar gaan we werk van maken. Scherder heet die man trouwens, hè? Volgens mij. Ja. Daar gaan we werk van maken. Die gaat aan die hersenpan. Wil je nog iets aan toevoegen, Paul, of hebben we alles gehad? Ja, ik hoop dat we veel mensen de weg naar Megaland weten te vinden. Ja, je hebt er in ieder geval alles aan gedaan. Je hebt zelfs je attributen meegebracht om de mensen een idee te geven. En het grootste object wat daar te vinden is... weet je dat? Hoe groot dat is? Er zijn een aantal van onze bouwers in onze club... die hebben samengewerkt. Die maken een ontzettende lange layout... van zeker wel, niet vergis, 1 meter of 10. En daar rijden treinen doorheen, aan elkaar gekoppeld. Ze hebben los van elkaar dingen gemaakt... en daar wordt het allemaal aan elkaar geschoven. En we gaan niet vertellen wat dat is... want als je dat wil zien, dan moet je gewoon gaan kijken. Ja, precies. Een andere mooie eye-catcher is het Efteling Hotel. Oh. Dat is gemaakt door een Belgische bouwer. Die woont momenteel woont hij in Denemarken, als ik me niet vergis. En komt hij hier naartoe? Nee, die komt niet hier. Maar dat hotel, dat reist dus eigenlijk evenementen af. Oké. Het gaat eigenlijk van beurs naar beurs. En nou hebben wij hem. Dus het is echt een prachtig ding met verlichting erin. Echt een joekel van een ding. Dat is dus een collectors item, zeg maar. Die is ook niet te koop. Dat heeft hij helemaal zelf gebouwd natuurlijk. Ja. Maar we hebben hem en we gaan hem laten zien. Nou, heb je nog meer wetenswaardigheden... waarvoor je absoluut dus naar Bricktopia moet gaan? Ja, wat ik net al zei. Ben je op zoek naar steentjes nog die ontbreken... of bepaalde sets die niet meer in de handel te krijgen zijn... Kom gewoon kijken, neem de kinderen mee. Het is leuk voor alle leeftijden. Jong, oud, dik of dun, maakt niet uit. Iedereen is welkom bij ons. Oké. Bedankt voor de komst naar de studio. En toi, aanstaande zondag. Jullie bedankt dat jullie me wilden hebben hier. Adio. Adieu.